ticket naar de zon, hè? In Nederland hoeven we niet te blijven. Nee, helaas, dat is dan wel jammer. Maar ja, weet je, je geniet gewoon overal. Maar geef mij maar een ticket naar de zon. Nou, nu eigenlijk niet, want ik ben gewoon aan het optreden. En dan gaat het gewoon niet in de zomerperiode. Ja, want hoe gaat het nu met de optredens? Voor mij is het een drukke periode voor je. Ja, ik zit bij Radio NL en natuurlijk bij jullie nu hier in op deze mooie plaats Meppel. Ja, dat is echt, het gaat echt super. We zijn steeds verder. En heb je inmiddels al nagedacht over een nieuwe single? Ja, nee, we zijn gewoon echt heel druk bezig met een nieuwe single natuurlijk. Ja. Je bent er al heel druk mee bezig zelfs. Ja, we zijn natuurlijk. Je denkt er gewoon over na wat het gaat worden. Ja, we gaan natuurlijk Ticket naar de Zon nog eventjes iets verder brengen. Want ik zeg altijd, het is geef mij maar een ticket naar de zon. Dus ook in de winter kan die, hè? Ja, maar zo lang gaan wij niet wachten op die nieuwe single. Snap ik wel. Maar we gaan het proberen om het zo snel mogelijk een nieuwe te brengen. Nou, dat had ik al verteld bij jullie, dat ik dan wel een beetje iets op het oog had. Daar twijfel ik nog een klein beetje over, dus ik moet even kijken hoe en wat. Maar hoe lang moet je nog twijfelen? Nou ja, je bent gewoon nu bezig met Ticket naar de Zon. Dan heb je nog meer opties. Wat ze in de studio dan zeggen van, misschien is dat ook wel een leuk idee. Dus dan denk je van nou, dat is ook wel een heel erg leuk nummer. Nee, het is gewoon stap voor stap. Je moet het altijd op de juiste manier uitbrengen, op de juiste tijd. En ja, er komen natuurlijk heel veel nummers uit. Dus je moet op de juiste plaats iets uitbrengen. Ik vind het ook heel belangrijk om kwaliteit te leveren. En als je dan elke keer iets moet leveren om het te leveren, dan ja, ik volg mijn hart. Dus ik denk dan bij mezelf even wachten en dan komt er weer een heel topplaatje.